Eisen van 3 tot 7 jaar voor jonge overvallers. Dat heeft de rechter, dat heeft het Openbaar Ministerie gisteren geëist. Het gaat om 3 personen, 2 van 21 en 1 van 26. Zij overvielen op 20 augustus 2025 een groep toeristen met de bedoeling hun auto te stelen. Het plan liep mis toen een vrouwelijke politieagent in Burger de groep tegenkwam en die uiteindelijk schoot op 1 van hen. Daardoor is 1 van de 4 overvallers omgekomen. Maar het Openbaar Ministerie zegt dat de andere 3 daadwerkelijk achter slot en grendel moeten worden opgesloten. Er zijn 2 straffen van 3 jaar en 1 van 7 jaar geëist. Volgens de officier van justitie hebben deze jongeren grote onrust veroorzaakt bij veel mensen, in het bijzonder bij de toeristen die de schrik van hun leven opliepen, maar ook bij de politieagent die moest ingrijpen en inmiddels onder speciale behandeling staat van een neuropsycholoog in Nederland. Deze agenten zal niet meer dezelfde zijn als voorheen en ook de toeristen hebben een enorme shock gehad toen ze werden overvallen.